Welcome, this is the energy vibration Lezing voor de Maagd, Sun, Moon en Rising Sign. Bedankt voor de terugkomst. Het is de derde week. Derde week? Ja, van juni. De week begint vanaf 18 tot en met 24. Ik moet zeggen bedankt aan iedereen. En bedankt voor de steun. Welcome all newcomers. Het is een waterweek, een emotional week, maar positief emotional. Jullie zijn de eerste die krijgen de 6 van de 9 van Pentacles. Een week is vanaf maandag tot en met woensdag. Het is de lucht-energy, dus verwacht, de onverwacht. En vanaf donderdag tot en met zondag heb je de energie van water. Jullie krijgen de energie van de 2 van cups. 2 van cups is een zeer, zeer positieve energie. 2 van cups is de situatie waar je gaat even connecten met iemand. Kennen in een relatie of een intimate relatie of een zakelijke relatie. Of gewoon een goede vrienden of zo op de werkvloer en dat soort of ding. Maar het is zeer, zeer positief, oké? Dus, maandag, de energie van vuur-energie met positieve nieuws komt binnen, oké? Dus betekent dat goede nieuws is op de weg naar je toe. Positief goede nieuws is op de weg naar je toe. En dit is over geld. Sommige van jullie krijgen dus positief nieuws over geld. Ik ken dat geld dat je hebt uitgeleend aan familieleden, goede vrienden of zo, het komt wel terug. Als we bekijken de energies, verder hebben wij de energie van de 5 van zwaarden. En dat betekent dat de conflict is eindelijk over. Whatever the conflict was, it is eindelijk over. En dit is goed van wekens doordat je bent zeer victorious hier uitgekomen. Voor sommigen van jullie, als je was op zoek naar geld om een verhuizing te doen, je krijgt om te horen dat je krijgt geld als je heeft gevraagd om een hypotheek. Je gaat best wel goede nieuws daarvan krijgen. Als je wil een verhuizing doen in het buitenland of dat soort van ding, het gaat je best wel lukken. De situatie is dat, whatever de situatie dat komt op jou, wanneer het komt naar geld. En heel veel mensen, als je had een conflict waar geld moeten aan jou uitbetalen en dat soort van ding. En het duurt een beetje tijd en dat soort van ding. Het duurt een heel lange tijd voordat je deze geld. Je krijgt nieuws om te horen in deze week dat je bent geslaagd, je bent victorious over deze situatie. Sommige van jullie dat had geld uitgeleend. Sommige van jullie dames dat had geld uitgeleend of familiesituatie met geld en dat soort van ding. Krijg je om te horen dat dit komt best wel terug. Dus, en ik ken een familiesituatie dat heeft mee te maken van vorige. Als je bent een schrijfster of een kunstenaar of dat soort van ding. Als je hebt je eigen zaken, dat soort van ding. Dat gaat je best wel beginnen om te rollen in deze week, oké? Maar als je hebt je eigen zaken en het was een beetje niet zo, het flow niet goed en het roll niet goed. In deze week krijg je best wel goede nieuws te horen. Als jullie hadden wel wat conflict in de family. Daar is geen winnen of losen, maar dit komt tot een eind, oké? Dus als jullie hebben conflict in de family, daar is geen winnen of geen mensen die, het is gewoon nou, zoals een balance komt in. Het is nu tot een eind. Als daar was gewoon verschil van mening in de family en dat soort van ding, daar komt een eind. Voor sommige van jullie dat heeft mee te maken met iemand dat is een
boven de leeftijd, en dit kan dat sommige van jullie hebben wel misverstand of verschil van mening met je moeder en of je vader. Dit komt tot een eind. Voor de oude mensen boven de leeftijd van 40, als je hebt een misconcept of een situatie met de liefde, met de familie en dat soort van dingen, het komt tot een eind. Ik zie dat sommige van jullie hebben best wel een relatie overseas, buiten je gewoonteplaats. En dit kan een situatie waar iemand, dat is een ramleier of een weeskal of een obsolete, vind je best wel leuk in de pas. En je hebt er niet op gereageerd. Daar was een heel conflict en dat soort van ding. En dan gaat je even zien nou dat een positieve verandering komt in het leven. Als je bent getrouwd en je bent getrouwd met een ramleier of een ramleier of boodschappen mensen. En daar was heel veel conflict. Deze persoon kan in het buitenland wonen of dat soort of ding. Je gaat even zien een positieve eind naar deze situatie. Enlightenment is die energie dat alles wat loopt even uit balance. Je gaat even realiseren waarom en hoe dit is op plaats gekomen. Dus het is alsof informatie komt naar jou naartoe. En informatie kan naar jou naartoe komen over je kinderen of over een situatie waar je geld was geblokkeerd of je geld was gestopt en dat soort van ding. En het wordt best wel opgelost. Oké? Ik zie hier de energie van nieuw contracts komt binnen. Whatever de situatie is, sommige van jullie wordt gevraagd aan in marriage te gaan trouwen. Ja, ga daarvoor. Ik zie heel veel van jullie krijgen om te vragen naar een huwelijk te gaan. En je hoort of een huwelijk. Deze huwelijk kan plaatsnemen ver van jou. Maar het is wel positief. Sommige van jullie gaat even de vraag stellen aan iemand. Of je krijgt de vraag aan jou gespeeld. Om samen te gaan wonen of te gaan trouwen. En dit is best wel positief. Het is een week van positieve situatie. Behalve van de energie van deze man. Ik ken sommige van jullie hadden conflict met je vader of moeder. En nou, deze conflict is nou in balance gekomen. En in een positieve manier wordt uitgesloten. Dus grote succes en victory. Dat heeft mee te maken met een ramleier of een boodschapperpersoon of een obsolete. Sommige van jullie gebruiken je intellect en informatie. Je kan informatie via een boek of zo dat je hebt geschreven of zo. En daar krijg je positieve hulp. Als je bent een kunstenaar of een schrijvenaar of dat soort van ding, je krijgt een uitnodiging van iemand, misschien in het buitenland, om even in samenwerking met jou om te gaan. Doe het omdat het wordt positief afgelopen. Oké? Dus ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer.